je kopt die rotzooi op internet en je begint je wijf onder te kalken. En als dat een beetje lukt, dan begin je aan de buurvrouw. En dan, daarna open je een shop in de garage. Yo, is goed vriend, kom eraan. Zo Henk, gezellig man. Nou ja, dat hoop ik. Dat hoop ik ook. Waar gaan we heen? Oh, gewoon een rondje toch? Ja. Pak gewoon de snelweg. Beter, anders is het zo druk hier. Waarom moet je op de snelweg? Nou ja, ik ben niet zo'n hele held in auto's. Ik hou helemaal niet van auto's. Ook niet van motoren of weet ik veel wat. Ik ben echt een scheiterd in wagens. Echt? Nee, maar ik rij altijd heel zachtjes hoor. Precies, met die fucking BMW zeker. Dat ding is gemaakt om zachtjes te rijden. Ik ken alleen maar tuig in dit soort wagens. Ja, Audi's en BMW's. Dat beeld het is me wel een. Wat kost zo'n auto? Dit is 2 ton. En die mag je van hun lenen? Ja, ik heb contract met BMW. Dus ik kan gewoon. Ik krijg om de paar maanden een nieuwe. Oké, okay, als die dan op is, kan deze wel. Breng die dan maar naar mij toe. Dat is, ja? Dat is wel een waanzinnige auto, dit, toch? Dit is topauto. We zitten in het leer. Ja, alles zit erop en eraan. Hij rijdt zelfs alleen, zelf, als hij wil. Dan remt hij en dan... Nou, moeten we even naar het Ajax-stadion gaan kijken, dan zitten we... Oh, slecht, hè? Ja, maar je blijft toch wel Ajax-ziet? Altijd. Ja, ik ook. Altijd, ja. Ja, ik vind het. Ik, natuurlijk, dan maar keukenkampioen. Oh, ga ik weer verkeerd? Nee, je kan hierin. Oh, ja? Ja. Nee, ik het is ook maar... Nou ja, John die moet het nu gaan doen. Dat is natuurlijk een enorme sweetheart, een goede gozer. Ja, zeker. Dus ik hoop dat hij er iets van kan bakken. Ze hadden volgens mij Heitinga nooit mogen ontslaan. Hadden ze gewoon moeten door laten gaan. Je krijgt tegenwoordig 3 weken de kans om je als trainer te bewijzen. En daarna word je er alweer uitgerot. Henk, kom jij hier niet vandaan toch? Nee, ik ben in Harderwijk geboren. Harderwijk? Ja, vlak bij mij. In Apeldoorn. Ik woon in Apeldoorn. Je bent een Veluwenaar dus. Ja, ik kom oorspronkelijk uit Arnhem. Maar mijn vrouw die komt daar vandaan, dus ik ben daar... Arnhem. Arnhem, ja. Arnhem. Ja, Arnhem, daar ging ik vroeger als klein jongetje wel eens naartoe. En dan had je Bernard en Pauli Kraus. Heb je daar wel eens de familie... Familie Kraus, ja. Ja, die waren knokkers. Ja. Van de woonwagens. Ja, niemand zat op, die waren kermisknokkers. Die hadden een kermistent. Die Bernard Kraus heette die, geloof ik, die had een kermistent. Ja. En dan kon je catchy catch ken en worstelen. En dan gingen ze in die boerengehuchten. En dan ging er zo'n dronken boer, die liet zich dan uitdagen om voor 5 gulden te gaan lopen knokken in die tent. Oh ja. En die kreeg dan een peut voor zijn kamers. En die werd meteen helemaal bloedwink. En die sloeg dan zo'n figuur dan helemaal aan fladden in zo'n tent. De kermis. Ja. 2 Indianen zaten erbij, die deden aan catchy catch can, whatever het is. Ik weet het ook niet. En het waren allemaal moeilijke vechtsporten. Het leek een beetje eigenlijk op dat Amerikaanse worstelen. Oh ja. Wat je vroeger had, die olieworstelen. Ja, dat is Turks. Ja, dat vind ik wel echt geweldig. Ja. Dat is godverdomme wat. Pak maar eens zo'n goze beet. Ik heb Henk Gol in de auto volgende week. Ja? Henk Gol, ik heb wel toch? Ja, maar dat is toch geen olieworstelaar? Judoka. Ja, oké. Okay, ja, judoka's zijn wel... die jongens kunnen op de grond vechten. Hè? Ja. Ben je een beetje van de vechtsporten? Nou, ik heb vroeger op judo gezeten als jongetje. Oh. En er was vrij goed in. Ik ben nog 2e van Nederland geworden, toen woog ik 30 kilo. Meen je? Ja. Maar dat is later al snel, toen ik een brommer kreeg en achter de dames aan ging dat snel mis. Oh ja, ja. Maar ik ben nooit zo'n ontzettende sportman geweest. Niet? Nee? Ik heb wel. Ja, je, natuurlijk heb je geld verdiend als sportman. Ik was altijd bezig met voetbal, altijd. Maar ja, dus vechtsporten. En nu voetballen kon ik helemaal niet, want ik heb wel even gevoetbald, korte voetbalcarrière. Bij mij in het pupillenteam, hij is niet eens. Bij mij in het pupillenteam zat Klaas Drost uit Papek Zwolle. Oh ja? Ja, en Klaasje die had ook meteen de duurste voetbalschoenen. En die had ook een satijnen glimmende korte broek en zoiets. En wij waren jongens met van die grote
leren noppen had je in die tijd nog. Ja, ja. En een stalen neuzen. Ja. En ja, toen had ik een keer een schop gekregen. En toen had ik dat bij godverdomme geroepen. Maar ik zat in Harderwijk op voetbalvereniging Voor Ons Genoegen. En dat was wegens onchristelijk gedrag ben ik toen een aantal maanden geschorst. Ja, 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 dat mag dus niet. Dus je mag niet onchristelijk gedragen op het veld. Nu mag je alles. En nu wordt alles geroepen. Ja. Dat is niet normaal. Dus toen moest ik eruit en toen dachten we, ja, sodemiet erop met die flauwekul. Ja. Maar dat was VVOG in Harderwijk. Ja, dat was als daar gevoetbald werd. Dat was geweldig. Dan ging dat zootje ging met de bus naar de IJsselmeervogels. Ja, en dan sloegen ze elkaar met de klompen op de kop. En, ja. Over hooligans gesproken, dat was gewoon normaal. Dat was toen ook al? Ja, zeker. Ja, dat is van alle tijden wel, hè? Ja, die hooliganisme. Ja, het is buurt tegen buurt. Ja. Hè? Maar sport jij nog zelf nu? Ja, hè? Nou, ik ben net een beetje begonnen bij kops. Ja. Maar dan moet mijn vrouw is tien keer zo fanatiek. Dus die staat nu toch een beetje te boksen. Ik ga erin en ik ga 15 minuten fietsen en ik zorg dat ik er ben op een moment dat het 1 uur ongeveer, dan zijn al die jongens daar weg. Die staan dan allemaal te beuken op elkaar en te trappen en te schreeuwen. En dan heb ik 1 fietsje wat heb ik omgedraaid zodat ik richting ring kan kijken. Ja. Dus dan maakt het nog sens om op die fiets te zitten. Ja, ja, dan gaat het makkelijker, want je bent afgeleid. 15 minuten zijn zo voorbij en anders. Ze wachten die smeren aan, gaan kijken wat hij doet. Ik hou wel bij, hoor. Ik hou wel bij. Dat denk ik ook. Maar je hebt hier allemaal camera's, hè? Ja, ja, ja. 80 kilometer. Maar hij rijdt harder dan 80. Ja, die politie die mag dat, hè? Nee, dan moet hij zijn zwaarlicht aan. Ja, nog precies. Een brandweer erbij ook. Wat gebeurt er allemaal? Ze gaan als de brandweer, Henk. Oh, dit is fietsen. Dus dan ga ik een beetje en dan daarna een beetje aan dat ijzer trekken. Ja. En dan is er een ome Joop en een ome Jan, allemaal oude kerels. Die ook nog een beetje aan het bankdrukken doen en Bert Kopsister, dus dat is altijd... Legende, hoor. Ja, daar loopt wel wat volk rond, hoor. Ja, ja. Mensen die alles van het menselijk lichaam weten en vooral hoe je het moet slopen. Ja, dat kennen ze allemaal. Trek je volledig uit elkaar. Oh, ik heb net nog getraind, voordat ik naar jou toe kwam. Maar waar ga jij dan trainen? Ik train Apeldoorn, Business to East, doe altijd boksen ook. Oké. Okay. Kickboksen doe ik. En dat lukt wel? Ja, ja, ik doe het al 9 jaar of zo. En hoe oud ben je nou dan? Ik ben 44. Ja, ik word 72 nu over een paar maanden, dus dan gaat het al wat moeilijker. Ja, maar wel goed dat je het gewoon lekker sport toch, een beetje bijhoudt. Nou ja, dat zal wel moeten toch, anders dan verzuur je. Je kunt kiezen. Ik heb daar water voor je als je wilt. Nee, maar anders verzuur je. Nou, dat is ook zo'n ding. Je moet ook, maar op mijn leeftijd moet je zelfs uitkijken met te veel water drinken. Moet je om de 5 minuten zeiken. Ja. Het is echt verschrikkelijk. Ik heb dat ook. Van allerlei geheister aan. En, nee, je moet echt wel... gezeik. Dat is verschrikkelijk. Ja. Hey Henk, jij bent de pionier geweest, hè? In de tattoo-acceptatie in Nederland. Of niet? Nou, ja. Wel toch? Toen ik begon, laat ik het zo zeggen, eind 70. Ik ben eigenlijk ergens halverwege de 70 jaren goed geïnteresseerd geraakt in het hele verhaal. Toen was ik fotograaf voor de Nieuwe Revue. Oké. En ik ben in 72 al begonnen met het fotograferen van getatoeëerde mensen. Toen werkte ik nog bij de Bijenkorf. Als fotograaf en zeefdrukker. En, ja. En die gingen toen verhuizen naar de Bijlmer. En toen dacht ik, ja, daar heb ik geen zin in om mee te gaan. En toen heb ik ben ik zelf een beetje gaan fotograferen. Ik denk van reportagefotografie doen. Ja. En ik was heel erg onder de indruk van een Amerikaanse fotograaf, Diane Airbush, die in het circus mensen fotografeerde, getatoeëerde mensen en dwergen en dikke dames en dames met baard. En ik denk, zoiets wil ik doen. Ja. Dicht bij de zelfkant zijn. Nou, dat is gelukt. Ja. Ah, mooi. Ja. Ja, dan ben je ondertussen, dan ga je een reportage maken over verschillende types en over verschillende figuren. Een gepensioneerde hoerenmadam en een helemaal volgetatoeëerde meneer. En, ja. En allemaal van dat soort dingen. Dus ik vond het. De man die mij een beetje op gang hielp was een fotograaf die heette
Cor Jaring. Ja. Nou ja, wat je daar het beste van leerde was eigenlijk naar het café. Het leven speelde zich af in het café. Ja, het echte leven. En ik maakte als jongetje jong kennis met Amsterdam, want ik werkte in Harderwijk in een broodjeszaak bij een vent die heette Arnold Postumus. En die was goed bevriend met allerlei types in Amsterdam. Dus die nam mij mee in 1979, geloof ik. Oh, ben ik geboren. Ja, maar die nam mij mee naar Ajax Benfica in Parijs. Hm. Daar gingen we naartoe. Die hebben we toen gezien. Toen kreeg je Ajax Spartak Trnava met bals in het koor. En toen kreeg je de eerste keer dat een Nederlands voetbalteam in een Europa Cup finale speelde. Dat was Ajax Inter Milaan. Ja. In het Bernabeu stadion in Madrid. We hebben wel 4-1 verloren, wel Cruijff die werd helemaal ingepakt door die gozer, die Snellinger heette die, geloof ik, een of andere Duitse vreselijke vent. Ja. Maar dat ging helemaal mis natuurlijk. Maar goed, vanaf die tijd was ik in Amsterdam. Ik bij café Jan Heuvel en die hele praatcultuur, dat hele geklets in zo'n café en het verhalen vertellen aan een tafel met een biertje erbij. Ja, dat ik is vond mooi. Het geweldig. Ja, vond dat het is geweldig. Geweldig. Daar, vanaf toen ben je in Amsterdam gebleven? Ja, dan zat je aan de tafel met een vent die heette Haagse Toon en Toon de Pooier en Robbie Luger en Peter Knechtjes en Cor Jaring. Dus dat waren allemaal goede types. Ja. Echt op zijn Amsterdam. Gezelligheid. En leuk, mooie verhalen van wat er en Amsterdam is. Wat eigenlijk niet meer bestaat, denk ik soms wel eens. Nee, maar dat is allemaal toerisme toch nu? Ja, heel veel expats en bij mij in de buurt wonen mensen die, ja, dat zijn allemaal geen Amsterdammers. Nee. Hey, Henk, wie heb jij nou allemaal getatoeëerd? Grote, je hebt van de rock en van hip-hop heb jij allemaal mensen getatoeëerd, toch? Ja, nou, kijk, op een gegeven moment was het natuurlijk... De eerste die er ooit mee aankwam, als ik het me goed herinner, was Lemmy van Motorhead. Die bracht het in de shop. Ja. Was ik pas begonnen, ik denk 81 of zoiets. En dan krijg je al vrij snel Red Hot Chili Peppers en Stray Cats. Mooi. En Pearl Jam. Ja, En al die bands die kwamen in die 80e jaren in die shop langs. Maar waarom kwam het naar jou dan? Nou, als je er één of twee gedaan hebt... In die tijd waren er om te beginnen geen 400 tattoo shops. Nee. Er waren 5 of 6 tattoo shops in de hele stad. Oh, ja. En ik was de enige in de Red Light District samen met Tattoo Peter. En dat hielden we ook wel zo. Als er iemand zei van ik wil een shop op de Donderstraal, ga lekker daar zitten of daar zitten. Dus zat toen wel wat meer druk op als er iemand zomaar... het was ook een no. Je ging niet zomaar in een straal van zoveel meter bij iemand een tattoo shop lopen. Nee, nee. Dat deed je niet. Dat deed je niet. Nee. En nu wel, ja, nee, zit nu, heel goed die regels zijn helemaal weg. Ja. Er is geen, die code bestaat niet meer. Nee. Ook al die codes die er toen waren, die waardes die er toen waren, de manier waarop je omging, de manier waarop je opgeleid moest worden, dat bestaat allemaal niet meer. Nee, ik kan gewoon beginnen, hè? Je koopt die rotzooi op internet en je begint je wijf onder te kalken. En als dat een beetje lukt, dan begin je aan de buurvrouw. En daarna open je een shop in de garage. En dan maak je 3 tattoos in de week en dan is het goed. Ja, al ondertussen vreet je eigenlijk wel de kruimels van de tafel af die zeg maar de professionele tatoeëerder vroeger had. Ja. En die moet steeds meer op groter werk richten. Terwijl juist in die hele kleine tattoetjes, die hoeveelheid massa is kassa, dat verhaal, dat was wel zo. Ja. Weet je, wij hadden bijvoorbeeld in de 80e jaren, was er in Italië nog geen tatoeëerder. Nou, dan kwam tijdens de Italiaanse vakantie stonden de Italianen in de rij en allemaal voor een klein kuttatoetje. Piu piccolo. En als je dan begon te tatoeëren en het begon pijn, dan begon ze bruto. Begonnen ze te gillen. Dus een van die jongens die had een opgerolde krant met een elastiek eromheen. En die sloeg die Italianen allemaal in de rij. En ondertussen hingen we de beest uit op een hele foute manier. Die nou helemaal niet zou kunnen. Als er een Italiaanse meid in de stoel zit, scheerden we eerst de snor af. Met een streetwezen. Ja. Weet je wel, al die dingen, de manier, de omgang met elkaar en met, dat kan helemaal niet meer. Nee, kijk, als vroeger een meisje van 16 of 17 een tattoo shop binnenkwam lopen, nou dan wist je toch wel, die was toch al een end ontspoord. Ja. Tegenwoordig daar worden nu mensen getatoeëerd die
eigenlijk helemaal niet getatoeëerd zouden moeten worden, denk ik. Te jong of wat? Ondoordacht, hippe dingen erop laten zetten waarvan je weet, ja, hier heb je niks aan. Nee. Nee, heb ik ook wel, hè? Jawel, maar dat was een andere gedachte. We hebben allemaal van dat soort tattoos erop laten zetten. Ja, ja, ja. Meer uit een soort bevlogen moment. Juist. Met een paar vrienden. Klopt. Iedereen een stukje zijn mik. Ja. En dat, ook dat mag niet eens meer. Nee. Onder invloed van alcohol en drugs mag je niet getatoeëerd worden. Nou, dat zegt, nou, ze is te dun dan of zo, hè? Dat bloed dat. Nou, gewoon een flauwekul. Wij deden het vroeger, werden zo getatoeëerd en tatoeëerden zo. We zaten zelf ook met een biertje in de tent, ja, en een snuif op de tafel. Maar dat deed we, zaten we soms ook 20 uur in de shop. Ja. We zaten met een man of 6 en dat hele zootje, en iedereen dezelfde tattoo daarna. Iedereen met Eat More Pussy op zijn arm of weet ik veel, wat voor flauwekul tattoos je daar dan over. Heb jij dat veel gedaan? Ja, er waren heel veel jongens waren daar altijd in die shop. En meiden die allemaal aan het werk waren. Ja. Dus het was een heel andere tijd. Ja, ja. Vrij bevlogen. En wat ik zei, weet je wel, 3 of 4 tattoo shops in de stad. 400 in Amsterdam. Nu? We zitten op de 3000 vergunningen in heel Nederland. Ja, dat is gewoon. Te gek voor dat worden. Is ridicuul. Ja, echt. Oké, en ik weet ook niet hoe lang dat nog gaat duren. Mijn tijd waarschijnlijk nog wel, maar daarna komen er toch wel problemen. Het wordt steeds strenger, wordt steeds raarder. Hygiënische moet het men zijn. Men wil eigenlijk het liefste dat je met een witte jas al en een mondkapje voor in een wit betegelde ruimte de epidermis opent en vervolgens daar een pigment inbrengt. Ja, sodemiet erop. Je moet toch wel een beetje piraat kunnen blijven. Lekker vrij zijn in wat je doet. En ja, maar je laten tatoeëren moet een belevenis zijn. Ja, ja. Die moet je onthouden. Dat was een vent met 1 been en een paar gouden tanden. En die had maar 1 oog. En er liep ook nog een wijf te gillen rond en een papegaai die allerlei dingen riep. Fantasieachtig, zeg maar. Ja, je moet even ergens. Vroeger moest je daar toch wel een drempel over. Ja, in de 80e jaren. Maar goed, die om terug te komen op al die rock'n'roll figuren. Dus eerst kwamen al die types langs. En meestal kwam dat door de roadie. Door de? De roadies. Die ook dan weer eens voor een ander werkten. En die brachten dan. Weet je, die werkten voor die bands. Ja. Dus die brachten. Je had die Andy Michaels, dat was een hele beroemde roadie voor de Stray Cats. Die komt dan later met Bruce Springsteen langs en die komt van dat soort types. Terrence Trent D'Arby en dat soort figuren komen dan langs. Soms laten zich tatoeëren, soms ook niet. Maar die waren allemaal bij die event. Of Killing Joke, dat waren dan al die Engelse punk. Ja, ja. En vanaf het moment dat de muziek-tv er was, ging het heel snel. Toen werd in één keer mensen konden zien hoe je binnen zo'n cultuur er moest laten zien dat je erbij hoorde. Ja, en dan komen de hip-hop in begin 90. Ja, ik geloof dat zootje. Dus, eerst hadden we allemaal tapejes natuurlijk. Nou, die moest je dan af en toe met je potloodje terugdraaien. En toen kwam die cd'tjes en dat zou het grootste probleem helemaal. Daar zouden we allemaal van verlost zijn. Nu kon er nooit. Nou, ik geloof dat ik wel 20 maal het eerste Snoop Dogg album heb gekocht. Omdat die onder de vaseline zaten. Ja, ja. In de krassen. Legt hem zo weg. En nu zijn we thuis weer terug bij het vinyl. Ja. Ik heb net de Rolling Stones op vinyl gekocht. Oh ja, ja? Ja. Mooi. Maar wat vind jij dan van hoe we nou zijn met hoe Feyenoord het nu doet dan? Wat vind je daarvan? Ja, nou, ik vind Feyenoord. Ik vind het gewoon, ik gun het ze ook wel, want ze doen het gewoon goed. Klaar, als ze goed spelen, spelen ze goed. Heel simpel. Dus, eigenlijk gaat het toch gewoon, de winnaar is toch degene die het beste gevoetbald heeft? Ja, niet altijd, want je hebt ook wel eens wedstrijden dat je met geluk wint. En dat nou ja, als er een slechte scheidsrechter is, dan kan ik er ook slecht uitstaan. Ja, maar ik kan wel tegen mijn verlies. Ja, ik ook. Maar weet je waar ik dan weer niet tegen kan? Ik heb heel veel vrienden die van Feyenoord zijn. En dan gaan ze me appen, weet je wel, tijdens de wedstrijd. Jenne. Ja, Jenne. Ja, Jenne, fuck off. Zo, de Mitrop zit ook te kijken. Donderop. Ja, nee, dat kan ik ook niet goed tegen. Nee, ik kan er heel slecht tegen. Ja. Ik heb een jongen die. Zeker als ze gelijk hebben. Ja, 100%. Dan moet ik nog een link ook. Ja. Maar goed, ik gun het Feyenoord wel. En zo hoort het toch ook. Ja, ik ben voor Ajax en hij is voor Feyenoord. Klaar. Ik ben ook absoluut voor Ajax. En ik weet
ik zit niet te wachten om te gaan kijken of ze keukenkampioen kunnen worden. Als dat gebeurt, dan... op zich moet je... Als je eenmaal, mijn vrouw zegt altijd, als je op de grond zit, kun je niet vallen. Nee. Dus op een gegeven moment kan dat ook nog even nodig zijn. Oh, als dat gebeurt, hè, dan kan echt... Ja, dan worden er huizen in hele blokken in de brand gestoken. Oh, dan gaat de arena de fik in, hoor. Dat zeg ik je nu al. Dan worden ze helemaal gek, die gasten. Henk, wat is de meest bizarre plek waar jij je getatoeëerd hebt? Midden in de jungle. In de jungle? Ja, nee, de bizarre plek. Je bedoelt natuurlijk... Op het lichaam? Op een... Nee. Daar hadden vroeger in Amsterdam, de drie, vier shops waren, was er een meneer nog wat, meneer Sebastian en nog een meneer. En die werkte in die leder scene. Ja. En dan praat je over de tijd nog voordat de HIV goed uitbrak en dat men dacht van, hey, mensen gingen in één keer dood allemaal. Ja. En daar waren een paar van die jongens bij die dat leuk vonden om iemand op zijn jonge heer te tatoeëren. Dus daar stuurde ik ze altijd naartoe. Het is een onnozel stukje vlees om iets behoorlijks op te zetten. Ajax. Ajax zou er nog op kunnen. Ja. Feyenoord past er in de regel niet meer op, weet je wel. Dus, Mooi, hè? Oh, geweldig. Nee, ik ben daar nooit een fan van geweest. Nee. En dan zeggen ze, ja, maar je wil wel iemand op zijn doos tatoeëren. Ook dat niet. Nee. Nee, want niet alle dozen zijn... Mooi. Ja. En ruiken goed. Nee, dat is gewoon zo. Nou ja, je zit sowieso dicht op dingen. Ja, je hebt wel vaker klanten gehad dat je denkt van, Jezus Christus, man. Ja. Ik was eerst even onder de douche gegaan. Of ben je? En dan ga je gewoon door? Nee. Of zeg maar, je dat voor was, joh, ga lekker. Ja, in die tijd dat er helemaal nauwelijks toezicht op dat was, hadden we zelf een soort van, als je te dronken was of te stoned was, of spuitgaten had. Ja. In het begin van die HIV wisten we natuurlijk zelf ook niet waar het van kwam en wat het was. Ja. Dus we zijn toen zelf in contact getreden met de GGD. En we hebben toen een soort van werkwijze bedacht die moest voorkomen dat je een besmetting van de ene op de andere kon overbrengen. En dat ging dan eigenlijk meestal om hepatitis. Ja. Hepatitis is een hele hardnekkige. En die meestal van mensen kwamen met de spuit. Dus als wij hier een heel spuitgaten zagen, dan zeiden we, nee, we tatoeëren je niet. Maar ik moet ook wel eens zeggen, dat als je bijvoorbeeld een paar maanden niks te doen gehad had, omdat het een koude winter was, of een rare winter, of iets vreemds. En meestal, zo november, december waren altijd moeilijke maanden. Oh ja, we blijven... Ja, dan moesten mensen die gingen hun centjes bewaren. Ja, cadeautjes. Voor Sinterklaas en voor de kerst. Ja. En dan kon het wel eens een beetje mager zijn. Ja, nou ja, dan kneep je natuurlijk wel eens een oogje dicht. Doe maar. Zei hij, oh, je bent zeker bloeddonor. Wat een wezen. Je moest het, ja. Maar goed, wij moesten onze hele werkwijze toen gaan veranderen langzamerhand. Ja. In één keer werd het, en niemand wist nog wat. Ging alleen mensen dood, want we hadden vroeger vrij veel klanten uit die gay scene. Ja. En we gingen op zaterdagavond ook wel eens een keer stappen. En dan stopten we in de Dirty Dick of in de Eagle of tussen al die nichten in. En één groot feest tot diep in de nacht. Ja. Waanzinnig. De It? Nee, de It was later. Oh, was de later. It was echt een disco. Ja. Ik ben nooit zo'n disco mens. Nee, gewoon, ik kan ook niet tegen deze muziek die ze nu doen. Die harde... Ik begin het helemaal niks. Nee. Ik ben eigenlijk gewoon, ik ben een country en western-achtige man. Okay. CCR en de oude Rolling Stones. Ja. En eigenlijk als het dan Nederlands is, dan mag het van mijn hazes. Heb ik ook. Heb ik ook nog getatoeëerd, de hele familie eromheen ook. Oh ja? Daar kan ik wel goed tegen. André? Ja. Ja, mooi, André was wel leuk, want ik moest een portret maken van Rachel. En niet dat ik nou zo goed ben in een portret, maar goed. Het leek er een klein beetje op, dan zet je er snel onder Rachel en dan weet iedereen tenminste dat het om haar gaat. Ja. Die ook met Elvis. Maar ik heb, André had nogal, die bloedde nogal, heb ik met een lapje, een luier, een kleine luier, die absorberen goed, heb ik daar die even opgenomen voordat we naar het café gingen voor een biertje. Oké, okay. Bloedde die zo veel? Nou ja, we hadden nogal alcoholgebruik maakt natuurlijk ook dat je je bloed verdunt. Ja.
Dus ik heb die lap later meegenomen uit het café van, dan heeft hij voor me gesigneerd. En dan zie je nog net een beetje dat het Rachel is, er zit een oog in. Ja, ja, heb je die en nog? Heb, ja, die heb ik ingelijst. Dat is een mooi. Soort van, je bent natuurlijk een katholieke jongen, dus ja, een reliek. Ja, ja, hey, mooi. Hey, maar, een rock'n'roll reliek. Ja. Ah, die heb je dus. En heb je ook nog wat andere dingen gehad van mensen, van bekende mensen? Jawel, ik heb ook nog een zak as van Herman en ik heb nog wel wat andere kleine dingetjes. Ja, er zit drumstokjes en kledingstukken, maar meestal gingen die weer naar een goed doel. Want ik doe af en toe iets voor de Orange Babies, dus dan werd dat weer geveild. Ja. De trouwjurk van een zo'n Amerikaanse juffrouw, ik weet niet eens hoe ze heet. Mijn vrouw had er bij wie dat allemaal zijn. Ja. En die levert dan een rug of 7 op voor het goede doel. Mooi. En dat is dan wel weer leuk. Ja, natuurlijk. Super. Ja. Oh, gaaf. Oh, dat zijn wel mooie dingen allemaal. En jouw vrouw tatoeëert ze ook, nee, hè? Jawel, die heeft wel, was een van de eerste tatoeërende vrouwen in Nederland. Oké. Dat was een hele jonge, brutale punker toen ze bij mij in de shop was. Jaren later ben ik daarmee getrouwd. Ja, ik had me eigenlijk... Ik ben natuurlijk wel een paar keer eerder getrouwd geweest, maar meestal leidde dat niet echt tot iets om... Daar had ik helemaal geen tijd voor. Nee. Dan was ik met totale andere dingen bezig. En was ook niet echt meteen de aardigste of de leukste. Nee, nee, nee. Je was wel... Nou, als je 3-4 dagen zoek bent, dan... Ja. Hoe is dat feest? Op zoek naar mezelf. Ja, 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 ja. Ontdekken wie je bent. Ja. Dus oké. Okay. Maar goed, dat is nu anders. Mijn vrouw bokst een stuk beter dan ik, dus ik moet gewoon mijn gemak houden. Ja, lekker fietsen. Een mond. Maar die is ook jonger, dat is ook altijd. Je moet als je oud wordt, moet je zorgen dat je een jonge man hebt. 1, wordt je vrouw langzaam ook ouder, maar jij gaat slechter zien. Ja, ja. Tatoeëer je nog veel nu? Heel af en toe. Ik weet niet of ik er ooit een punt achter moet zetten, hoe ik het moet doen en wanneer. Maar ik ga wel steeds over meer naar de... Naar de souvenirachtige dingen. Wat is dat? Dat je souvenir. Breng je me weer terug thuis? Ja. Wou je naar de tattoo shop? Zeg maar. Ja, dan moet je rechtdoor. Oké. Okay. Moet je hier hem zometeen linksaf? Hier links, ja. En dan even een uurtje maken. Oh, terug weer. die jongens gaan denk ik ook weer. Hij gaat net naar heen. Hij zit achter ons. Ja, hij zit achter ons. Dus even terug weer. Ja. Maar wat moet je dan hebben? Ja, ik weet niet. Maar je kan ook hier doen, kleintjes gewoon. AFC? Nee. Nee. Ik heb een AX-tattoo. Ja, maar ik heb het hele verhaal. Ik heb hem eventjes natuurlijk, zoals jij je waarschijnlijk een beetje ingelezen hebt, heb ik mij ook een beetje ingelezen. Maar je hebt dat ding met toen min of meer onder druk van de PSV-supporters. Ja, nee. Moet je daar een kooi overheen laten zetten? Nee. Ik had dat gedaan, want ik zat in Engeland, had ik alle teams waar ik gespeeld had, had ik eigenlijk een tattoo van. Alleen Ajax had ik de grootste. Ja. En toen ben ik een jaar in Engeland gebleven, toen speelde ik niet meer. Toen heb ik alles weggehaald, dus heb ik een kooikapper eroverheen gegooid, want een vriend van me die had in Engeland getatoeëerd ook? Ja. Door wie dan? Ja, dat was in Manchester, in een niet zo'n hele bekende hoor. Geen bekende in ieder geval. Het was gewoon een vriend van me en die had een shop daar. En die haalde dat weg. En toen kwam ik hier en toen heeft iemand gezegd van nou dat ik een Ajax-tattoo zou hebben. Toen ik naar PSV ging. En toen moest ik bij die hooligans in de kleedkamer met 4 hooligans moest ik mijn been laten zien. Are you fucking kidding? Ja, echt. En dan ook PSV-hooligans? Ja, ja, ja. En die stond echt helemaal zo van... Ja, toen zei ze... Dat is goed. Ja, dat is goed, joh. Welkom bij de club, jongen. Ja, oh, mooi. Ja, en toen later kreeg ik nog een vechtpartij met de F-side in Diemen. En toen kreeg ik een nieuwe van de F-side daarna. Toen was Sven, die hebben ze toen doodgeschoten. Ja. Die ging toen, die was de baas. En toen moesten die gasten, moest ik... Polletje. Ja, Polletje. Lange Alex. Ja, ja, Lange Alex. Mooi, hè? Ja. En ik moest toen in dat honk komen. Maar ik had dus net een gevecht gehad met 4 van die gasten of 5 van die gasten van de F-site. Dus ik denk, godsamme, ik moest daar met eentje in. Ik denk, die slaan me hartstikke dood, hè, zo dadelijk. Ik ga er ook wel eens een biertje aan. Ja, dat is mooi. Ik vind het gewoon gezellig. Als ik naar Ajax ga, ga ik gewoon bij de F-site zitten en dan bij de supporters. En ik ga niet daar op de tribune zitten. Vind ik niks aan bij al die bobo's. Dat is niet mijn ding.
Maar goed, toen moest ik dus daar naar het honk komen. Het is Sven tegen die gast handgever en sorry zeggen. Sorry, Andy. Toen was het zuiver, het was goed en nooit meer gezeik gehad. En toen kreeg ik dus van de F-site kreeg ik een nieuwe tattoo. Hier in Amsterdam was het ergens, ik weet niet meer waar. Maar ja, wat een verhaal. Godsamme. Ik heb wel eens tijdens de kampioenschap in het oude clubhuis getatoeëerd. Het was een houten vloer. Ja. En nog voordat dat de wedstrijd voorbij was, wilde de eerste al de drie sterren hebben, weet je, de drie sterren. En dan sprong het hele zootje. Wat hele, Morrison, ik kom eraan. Hij sprong het hele zootje omhoog en dan ging het met een hele vloer tegelijk de lucht en dat was dat houten clubhuis. Ja, ja, ja. Die ze in de fik hebben gestoken later. Ik vraag me altijd af wie dat nou is. Ja, je hoort er ook niks meer over, hè? Nee, ik denk de gemeente. Ja, weg met die gasten. Of Ajax zelf. Ja, dat kan ook. Want nu zit je dus beneden in die, ja, in die betonnen kuil. Ja. Weet je wat ik nou begrijp? Dat wat ze moeten doen, vind ik, met dat stadion. Ja. Je moet er een paar putjes in het veld maken. Putjes? Ja, waarin je as van vroegere spelers maakt. Oh, in het veld? Ja, je moet Wembley. Je moet een soort Wembley. Mooi. Je moet heilige grond ja, gaan maken. Ja, ja, ja. Dus al een beetje Kruif ja. Op de middenstip en meneer Jacques Zwart, die mag er straks dan ook nog bij. Ja, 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 100%. Zubier, en dat soort mensen die dan ergens, die staan op een begraafplaats voetballen misschien. Maar ik denk dat helpt. Ja. Je moet heilige grond creëren. Mooi. Dat is wel een mooi idee, Henk. Daar heb ik nog nooit over nagedacht. Dat is wel mooi, ja. Misschien als ze nu kijken dat ze dat gaan doen. Dan gaan we een plekje voor je uitzoeken. Op de bank? Ja, dan wel. Op de bank? Onder de bank, ja. Zo. Die van de weinig, die zat alleen maar op de bank, joh. Dat hebben we Ajax niet, maar de rest wel. Sta je dicht genoeg bij, want anders gaat dat ding niet aan. Hè? Ja, het duurt wel lang hier, Henk. Maar er zit zo'n raar cameraatje op. Dat is de groene verf op. Nee, ik weet het niet. Oh man, wat duurt dat lang hier. Ja, maar dan gaat hij, zie je wel. Dan trekt hij op, omdat hij moet zien dat je er staat. Ja, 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 ja. Ciao Italiano, come stai, amigo? Die huurfietsen. Ja, ja, en die rijden aan de verkeerde kant van de weg. Hij is allemaal zo stond als een fucking gedaan. Ja, ja, mooi man. Lekker genieten. Oh, die gasten die hebben de tijd van hun leven hier in Amsterdam. Ja, nou alles. Moeten we naar deze kant voor sorteren. Ja. Want dan gaan we niet bij dit stoplicht. Daarna gaan we derde. Ja. Derde links. En dan gaan we naar jouw shop. Ja. Nou, dan gaan we eens even kijken. Gewoon voor die kleine dingetjes vind ik wel mooi zo. Heb je die dingen trouwens gezien van Beckham? Die op Netflix? Of kijk je nooit in? Nee, nee, nou ja. Ja, Beckham is natuurlijk toch een beetje, denk ik altijd van, waar is er dan die hele popularisatie van die tattoo? Dus er hoort Beckham in het begin wel bij. Ja. Als je tegenwoordig Temptation Island kijkt, dan zitten er vier Beckhams in het. Met van die grijze wolken en een grote tekst. Ik was zeg maar de eerste bij Ajax, toen deed die tribal, die was toen helemaal hot. Ja. En niemand had eigenlijk tatoeage. En ik kwam in één keer van de ene op de andere dag, had ik zo'n tattoo. Zo, woep, en ik doe mijn shirt uit en iedereen. Maar, wij hebben vroeger Reiziger gedaan, die was getatoeëerd. Ja. We hadden Davids gedaan, die was getatoeëerd. Ja. We hadden Kluivert gedaan, die was getatoeëerd. Ja. Bogarde was getatoeëerd. En later die lange boer uit Zwolle. Even kijken. Stam? Ja, hij had ook een paar tatoeages. Ja, ja, klopt. Maar ik, bij ons in het team had niemand nog, zoals Slatan en Mido en zo en Kifu, die hadden allemaal geen tatoeage hier links, hè? Ja. Maar die Slatan heeft later wel ingehaald. Ja, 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 zo. Maar ik kwam dan als eerste en ik doe mijn shirt uit. Dus ze beginnen te lachen en zeggen ze, wat heb jij dan, idioot? Ja, ja, ja. En later zaten ze zelf ook helemaal onder. Maar die Slatan, dat vind ik wel een figuur. Ja, mooi. Legendarisch figuur. Ja, zeker. Die heeft ook schijt en alles. Mooi man. En een geweldige voetballer. Lang volgehouden. Ja, zo. 41 was die. Ja. En nou, zal maar moet je hard aan werken, hoor, denk ik, als je op die leeftijd wil door blijven voetballen. Ja. Maar in ieder geval moet je met je klauwen van de spullen af. Ja, 100%. Ja, je moet wel geconcentreerd blijven. Zeker, dat kon ik niet. Ja. Ik was op een gegeven moment ging ik lekker zuipen en snuiven en zo. Ja, niet tijdens mijn voetbal, maar wel zuipen. Maar na mijn carrière. Maar luister, heel vroeger, jongens, Willem Zuurbier en consorten,
Ja. Die kon je s'nachts wel in de stad vinden hoor. Ja, Johnny Rep en die vond je bij Gert-Jan Dreugen in de nachtclub om 4 uur 's ochtends. Ja, ja, ja. Die stonden ze smiddags nog op het veld. Nou, Johnny Rep, dat waren wel typen. En dan gaan we rechtdoor zo meteen. Ja, ja. Mooi hè? Ja, maar dat, ja, ik weet niet of dat nog steeds gebeurt. Dat zal wel minder zijn omdat je overal cameraatjes hebt, telefoons, iedereen die filmt alles. En je staat meteen in de privé. Ja, ook. Dat was toen vroeger ook niet, nee. Als je met je snikkel in je hand bij de bananenbar bent, dan sta je de volgende. Wereldnieuws. Dan ben je wereldnieuws. Ja, ja. Als voetballer zijnde. Ja. God, sorry, je kan echt niks meer tegenwoordig. Ah, dat is wel beter voor mij. Nee, je moet ook niemand meer een druim zijn oren geven. Nee. Want je staat er meteen op. Ja. Of je wordt voor de rechter gesleept. Je kan betalen. Schadevergoeding. Ik durf niks meer. Ik durf niet meer hier. Ik durf niet meer dat. Ik heb echt een trauma ervan. Ja. Nee, betalen dat kan overal wel. Kijk die Besseling nou eens met die grote kutbus. Ja, die Besseling. Oh, die denkt dat hij alles kan hier. Ja, maar die bussen die in die stad is, dat als je nou een blauwe plaat hebt. Dat is niet te doen. Zijn we er al bijna? Ja. Sterker nog, want als we niet, zometeen. Dit is Lion Losse. Lion Losse. Lion Losse. Oh. Waar je die twee vlaggen ziet hangen, daar is het. Zo aan die kant zie je zometeen twee. Daar links. Ja, Amsterdam is een Nederlandse vlag. Dus we kunnen hem eigenlijk meteen maar beter hier oppleuren. Ja. Pleur hem hier op. Zo, ja. Maar je hebt toch mooie dingen meegemaakt en zo. Je bent een legende ook in Nederland. En jij was de eerste die dit allemaal heeft bereikt en zo met het tatoeëren. Want dat was eerder allemaal taboe. En nee, nu, dat is anders. Ik heb een soort rock'n'roll status. Ja, dat is mooi. Dat vinden mensen mooi. Bij elkaar getatoeëerd, ja. Dus ik zal eens kijken wat je gaat blijven. Ze staan al klaar.